Derby Dames Venray en SSS 18. Halloween in de Venrayse stegen. Het is vandaag 3 november. Dit is het Pelemaasjournaal. De voetbalsters van Venray wonnen zaterdagmiddag de derby tegen SSS 18. Het duel op Sportpark Te Wiehe eindigde in een 2-0 zege voor de thuisploeg, die in de tweede helft door doelpunten van Nadine van den Einde uit een vrije trap en Lindy van der Steen na een duidelijke buitenspelsituatie de 3 punten in eigen huis hield. Venray was de betere ploeg en had een veldoverwicht, maar had het, zeker in de eerste helft, erg lastig tegen de stug verdedigende en felstrijdende gasten uit Overloon. Zij loerden op de counter en gingen er in duels af en toe fors in. Pas laat in de tweede helft rekende de huidige nummer 2 in de eerste klasse D af met SS 18. De openingsgoal van Venray viel uit een vrije trap die volgens de Overloonse ploeg niet gegeven had mogen worden. Nadine van den Einde nam de vrije trap en plaatste de bal onhoudbaar in de kruising. 6 minuten later was het Lindy van der Steen die de score op 2-0 bracht. Die Venrayse treffer werd door SSS 18 terecht vanwege buitenspel betwist. Dan moet hij fluiten. In de slotfase kreeg zowel Venray als SSS 18 kansen, maar gescoord werd er niet meer. Venray-keepster Sanne de Boer was na afloop tevreden over het resultaat. Het is altijd leuk om een derby te winnen en Overloon is altijd een speciale tegenstander geweest. En de laatste jaren ietsje minder, gewoon het niveauverschil iets anders was. Dit jaar, je hebt de wedstrijd gezien, het was een pittige wedstrijd en echt wel een derby. Ja, jullie hebben het er lastig mee gehad? Ja, we hebben het er zeker lastig mee gehad. En de eerste helft gaan we wat ver mee met de scheidsrechter, met de beslissingen. En dan zijn we eigenlijk meer bezig met de scheidsrechter en de beslissingen dan met de wedstrijd. En de tweede helft pak je het gewoon veel beter op en creëer je ook wel wat meer kansen. Alleen, we mochten er nog wel wat meer inschieten. Als je moet samenvatten, wat is de kracht van jullie team? De kracht van ons team is dat we toch wel door kunnen pakken. En ook als we in een dip zitten, dat we ons toch wel weer oppakken. En veel kans creëren, dat is ook wel een kracht van ons. In het Overloonse kamp waren de druiven na afloop zuur. Ook de Venrayse middenveldster Bo Nillissen was teleurgesteld. Ja, toch wel. Er was een niveauverschil en hun waren beter, denk ik. Voor ons zat het er niet in. Wat hadden jullie voorgenomen? Wat was het strijdplan? Het strijdplan, gewoon gaan en hopen op een 0-0 of in ieder geval een gelijkspel, maar dat is helaas niet gelukt. Ja, jullie schuwden de duels niet? Nee, maar hun ook niet. Dus ik denk dat het gelijk opging. Ja, 2-0, het is wel verdiend, vind je? Voor hen is het verdiend. Het had 3-0 kunnen zijn. Ja goed, dan wel een vrije trap en een buitenspelgoal, maar het is verdiend. Ze hebben de 3 punten verdiend. Ja. De derby tussen Venray en SSS 18 is een van de vele wedstrijden in de eerste klasse D. De doelstellingen van beide teams voor het restant van het seizoen zijn duidelijk. Jullie hebben een goede start gemaakt nu. Hoe staat het ervoor? Wat is jullie doel? Ja, het doel is gewoon om bij de eerste 5 te eindigen. Dus het zou leuk zijn om een periode te pakken en dan in ieder geval na competitie te spelen. En we bekijken het gewoon per wedstrijd en dan zien we waar het schip strandt. Ik hoop dat we in deze klasse blijven. We hebben veel nieuwe speelsters, dus wij moeten echt weer gaan bouwen met het hele team. Dus we hopen erin te blijven. Venray staat momenteel tweede op de ranglijst achter koploper Amsterrade, SSS 18 tiende. De Overloonse ploeg houdt alleen DVC 26 en Fortuna 54 achter zich. 31 oktober Halloween, een Amerikaans feest dat inmiddels ook overgewaaid is naar Europa. In Venray werd afgelopen zaterdag de 3e editie van dit griezelfestijn gevierd in het centrum. De kinderen konden lugubere activiteiten doen en uiteraard snoepjes verzamelen. De bedoeling is dat je uit het lijk eet. We hebben het hoofd keurig van romp gescheiden. Bloed hebben we opgevangen in een schaal. Ja. Dan mogen de kinderen het bloed eten. En als ze bloed eten, dan
krijgen ze een snoepje. Tegenwoordig krijgen de kinderen alles heel makkelijk, maar hier moeten ze iets doen voordat ze iets krijgen. Ik heb bloedsoep met wormpjes en rattenkeutels. En wat sta je hier lekker nog meer te doen? Ik ga iedereen dat lekker geven. Dat is het enige. Ik doe alleen maar een beetje kokkerellen. En gewoon de kinderen aan het sminken. En wat ben je allemaal aan het sminken dan? Spinnen en vleermuizen. En ja, gewoon een beetje Halloween dingen. Wat heb je allemaal in die pot zitten? Allemaal hoofdjes. Allemaal enge hoofdjes. Allemaal enge hoofdjes en een afgehakte hand? Ja, die heb ik gehoord. Ja. En die kinderen, zijn die niet bang voor jou? Nee hè? Ben je bang? Naast deze activiteiten doemde er in Riddem een heus spookhuis op. Ja, te gek. Super. Het wordt ieder jaar leuker. En vooral er komen zoveel kinderen en dat is echt superleuk. Ja. De mensen en de kinderen, zijn die bang of valt het nog wel mee? Nou, de kinderen die het aankunnen, die worden bang gemaakt. En als mensen aangeven dat de kinderen heel bang zijn, dan loop ik of mijn collega Enge Dame hier mee. En dan iedereen weet hier binnen, alle figuranten weten, als een van ons met de kindjes meelopen die bang zijn, dan worden ze niet in schrikken gemaakt. Ook de winkels hadden flink uitgepakt. Ja, hoort erbij hè. Ja, ik vind het wel leuk om dit te doen, ook voor de kinderen. En voor de kinderen is het echt een leuk avondje uit. Ja. En wat zijn jullie reacties hier? Nou ja, ik zou zeggen, kijk even rond. De reacties zijn overweldigend. Elk jaar, het is het derde jaar, echt geweldig. Ja, super. Bezoekers waren er in alle soorten en maten in het enge centrum. De steegjes waren niet alleen gevuld met de allerkleinste. Nou, wij zijn vandaag naar Venray gekomen omdat het natuurlijk voor de sfeer is. In Venray, in het dorp, dichtbij. We vinden het gewoon hartstikke leuk om met vrienden gewoon gezellig, lekker gek te doen. Alles uit de kast te trekken en gezellig met z'n allen gewoon griezelen. Spinnen aan het aaien. En dat vind jij niet eng? Nee, ik vind het niet eng. Zachte stier, hè? Ja. En wat heb je nog meer gedaan vanavond al? Naar het spookhuis geweest. Ben je al in het spookhuis geweest? Is het spookhuis eng? Ja. Ja, ik vond het ook wel leuk om kinderen en zo te laten schrikken. En dat vind ik wel leuk om te doen. En die spinaaien, dat durfde jij? Ja. Jij bent daar niet bang voor, hè? En wat heb je gekregen toen van die heks net? Een muis. Een echte toch niet? Nee. En ga je die nou lekker opsmikkelen? Ja. Op de Facebookpagina van Halloween Venray kan gestemd worden op de best geschminkte griezels. In de Venrayse sporthal De Wetteling werd zondagmiddag flink gestreden. Het eerste lustrum van de Venray Korfbal Cup werd gespeeld tussen Oranje-Wit, SVO C01 en de Pilkorf. Afgelopen zondag vond in sporthal De Wetteling voor de 5e maal de Venray Korfbal Cup plaats. Een evenement waar de hoogst geplaatste korfbalverenigingen van Venray tegen elkaar strijden om zich uiteindelijk de winnaar van het toernooi te mogen noemen. 3 teams van elke vereniging strijden in diezelfde leeftijdsklasse tegen elkaar. Dit jaar senioren 1, senioren 2 en de A1-jeugd. 5 jaar geleden kwam men op het idee door een toernooi in Groesbeek. Daar is ieder jaar een top 4 toernooi. En ik heb gezien dat het spannende toernooien zijn. En het is eigenlijk, wat we eigenlijk wilden, is een soort gelijk toernooi hier in Venray. En toen we begonnen, toen waren er nogal wat niveauverschillen bij de clubs. En het was toch wel leuk om eens, dat die clubs toch eens een keertje in derbysfeer tegen elkaar gingen korfballen. En de coaches waren toen destijds nogal enthousiast, omdat het meteen een goede voorbereiding was voor de competitie. Waren er hoogtepunten in 5 jaar Venray Cup? Ja, dat zeer zeker. Ik vond het winnen van SVOC, van de eerste aflevering van de Venray Cup, ja, dat vond ik echt een verrassing, maar meteen ook een hoogtepunt. SVOC die heeft veel energie gestoken destijds in het opleiden. Wat eigenlijk jammer is dat SVOC het op dit moment eigenlijk een beetje moet laten zitten. Hè? Moet laten afweten. Ja, en toch heeft dat te maken met hoe men de afgelopen jaren met het opleiden bezig is geweest. Maar ik weet nu
Dat ze met het binnenkomen ook van een nieuwe trainer-coach, Edwin Griesheimer, dat hij een impuls heeft gegeven aan de club. Waardoor dat weer allemaal opgepikt gaat worden zoals het ooit in het verleden is gebeurd. Ja. Het gaat dus een spannende dag worden voor de 3 verenigingen. Zo'n week voordat de zaalcompetitie gaat beginnen is deze Venray Cup voor de trainers een ideale manier om buiten de training in een wedstrijd te zien hoe het team naar de veld zich voorbereidt op de zaal. Ja, zeer zeker. Het is een algemene maatregel binnen de clubs dat ze zeggen van nou tussen veld en competitie doen we eerst een weekje vrij. En dan gaan we met de zaalcompetitie beginnen. Maar dan blijkt in één keer dat ze eigenlijk maar een paar trainingen hebben om zich eigenlijk goed te kunnen voorbereiden. Ja, nou, en dan is zo'n toernooivorm natuurlijk de meest ideale vorm om je eigen voor te bereiden. En de coaches zijn daar ook wel blij mee met deze organisatie. Voorafgaand aan de Venray Cup was er op zaterdag een toernooi voor ploegen welke geen wedstrijdkorfbal spelen. Diverse ploegen uit het breedte korfbal speelden deze dag een mooi toernooi. Voor hun natuurlijk ook een extra training voordat ook deze dames de zaal ingaan. Want er is nogal een verschil om te korfballen op het veld of in de zaal. Nou, het grote verschil is vooral dat werkkorfbal hoort bij veld en technisch korfbal hoort bij zaal. En dat zie je ook, dat de speelsters die in het veld vaak spelbepalend zijn door hun mentaliteit, die krijgen het relatief moeilijk wanneer het gaat in de zaalcompetitie. Het was een spannende, maar vooral sportieve dag in Venray. Met veel attractief korfbal. Uiteindelijk trok de peelkorf aan het langste eind en won de Venray Korfbal Cup 2015. Bij het Oktoberfest denkt iedereen aan Duitsland. Maar er zijn overal ter wereld al varianten op dit Beierse evenement te bezoeken. Dit jaar werd alweer voor de 5e keer het Oktoberfest in Venray georganiseerd. Op vrijdag 30 en zaterdag 31 oktober stond de feesttent op het Sint-Anna-terrein aan de Noordsingel weer geheel in het teken van de Duitse muziek, bier en braadwoerst. De bezoekers konden verder onder meer genieten van de optredens van de Rosenthaler, Gert Jansen, Tamara Konings, Wirsien Spitze en Richtig Heino. De uitmarkt tekende samen met de klokkenluider voor de organisatie. Beide avonden hebben ruim 750 mensen het Oktoberfest bezocht. Ook volgend jaar vindt het muziek, bier en eetfestijn weer plaats in het laatste weekend van oktober. En dat vinden de bezoekers van dit jaar vast niet erg. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Vrijdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is er vooral sluierbewolking. De temperatuur blijft rond de 5 graden. Overdag is het bewolkt met in de avond kans op regen. Wanneer de zon erdoor komt, stijgt het kwik naar 17 graden. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot vrijdag.